We zijn te gast bij het event Ik Toon. Een creatief evenement in en om de Dullard in Hulst. Er is van alles te zien en te doen, zoals muziek, workshops, braderie. Te veel eigenlijk om op te noemen, hoor. We gaan kijken en we laten ons verrassen. Ik heb Monique bij me. Monique, dankjewel dat we hier aanwezig mogen zijn. De hoeveelste editie is het van Ik Toon? Het is voor ons de tweede editie. Ik Toon bestaat natuurlijk wel al langer. Voorheen was het WAC, de Week van de Amateurkunsten. Maar wij doen dit voor het tweede jaar bij de Dullard. Ja. En hoe is dat initiatief dan ontstaan dat het naar hier gebracht is? Nou, de organisator die het voor ons deed, die had eigenlijk het stokje willen overdragen. En wij hebben dat eigenlijk daarom overgenomen. En wij hebben natuurlijk een goede ruimte om allerlei dingen op één plek te kunnen doen. Dus vandaar dat wij daarin zijn gesprongen. Ja. Hoe selecteren jullie de deelnemers of kunnen die zichzelf aanmelden? Ja, iedereen kan zichzelf aanmelden. We doen geen selectie, iedereen mag meedoen, want wij vinden kunst is voor iedereen. En zeker tijdens de amateurkunsten moeten we iedereen een podium geven, vinden wij. Ja. En mensen die dus willen aansluiten of mee willen doen voor de volgende editie, die kunnen eventueel volgende keer kijken dan? Ja, die mogen gewoon contact met mij opnemen, gewoon via de Dullard website of via mailadres. Ja. En dan krijgen ze zeker ook een plekje volgend jaar. Ja, wat kunnen we vandaag allemaal verwachten? Nou, we hebben heel veel verschillende optredens vandaag, zowel op het terras als in de theaterzaal. We hebben een hele grote braderie, ruim 22 kramen, dus ook binnen en buiten. Een grote expositie, zoals je hier al ziet. En dan hebben we ook nog workshops die gratis zijn voor iedereen. Er waren er een paar waar moest je voor inschrijven, want er was een maximaal aantal deelnemers. Maar de meeste waren gewoon vrije inlopen, dus kan je leuk meedoen. Ja. Nou, we gaan kijken en we gaan het zien. Dankjewel en succes ermee. Dankjewel. Ik heb hier een hele creatieve mevrouw bij me. Kunnen ze even voorstellen? Ik ben Anja van Anja Stipt. Ik geef workshops in stippen op porselein. En waar komt u zelf vandaan? Schoondijken. Ja. Schoondijken. En u toont vandaag hier stippen. En wat kunnen we zien, verwachten? De mensen hebben een bordje gekregen en ik probeer ze een klein beetje de basis uit te leggen van het stippen. Vaak denken ze van, dat zijn gewoon stippen op porselein. Maar het is zit ook wel een gedachte achter. Het is echt een opbouw van een patroon, zeg maar. En u hebt hier zelf ooit een cursus voor gehad of bent u er zelf mee begonnen zomaar? Ik heb een cursus gehad van stipstijl.nl, die Nienke, en daar heb ik het van geleerd. En daar ben ik nu ook ambassadeur van, dus daar mag ik ook workshops geven. Het is van een hobby uw werk geworden? Ja, bijna wel. Ja, nog niet helemaal, maar bijna wel. Ja. Dus stel ik heb 6 vriendinnen en als ik dat wil, dan kom je thuis? Of, Ja hoor, dat kan. Allemaal geregeld worden. Ja. Wat stip je nou het liefste zelf? Nog wel steeds op borden. Maar ik maak zelf ook decoraties van gips, die giet ik. En die doe ik dan bewerken. En dat vind ik ook wel heel leuk, omdat je het dan vanaf poeder af aan ziet ontstaan, zeg maar. En dus de mensen stippen dit en dan gewoon thuis in de oven op een bepaald aantal graden en dan blijft het er rechtop zitten? Ja. Dan kan je het ook gewoon afwassen. Ik zou het niet in de vaatwasser doen, want dat is wel zonde. Maar het kan gewoon afgewassen worden dan. Kan je het gewoon gebruiken. Ja. Nou, dat is wel heel leuk. Ja. Nou, wij gaan eens even rondkijken en eens even nu spulletjes filmen. En dan is het wel heel leuk om te horen. Dankjewel. Succes, hè? Dankjewel. Bedankt. I'm not the one you want, babe. I only let you down. You say you're looking for someone who will promise never to part. Someone to close his eyes for you. Someone to close his heart. Nou, ik heb hier een bekende, Tineke, ook van ZVL. En Tineke die heeft, ze legt het zelf maar uit, hè? Ja, ik verkoop van alles met epoxy zelf gemaakt. En ik geef ook workshops hier vandaag.
ook met epoxy. Daar kun je van alles mee maken. En wat doe je nou het liefst? De grote voorwerpen of zeg je van nou die kleintjes, dat vind ik toch wel leuker? Ja, toch wel de grotere, maar ook wel waar ik echt werk aan heb. Bijvoorbeeld een paardenbloem proberen te gieten in epoxy. Er staat er ook eentje binnen bij de expositie. De rest is al verkocht, dus ik kan die laten zien. Maar dat maakt het wel heel speciaal. Gewoon als het dan ook lukt. Je doet iets moeilijks en het lukt. Ja. Nou, we houden jou in de gaten, hè? Ja, dat is goed. Dat is goed. Dankjewel en succes! Dankjewel. Wij stellen ons hiervoor. Wij gaan wat mooie zingen, tezamen als een koor. Wij zingen heel vrolijk en open uw hart. Yes, wij gaan nu echt van start. Mijn naam is Martin Lambert. Ik maak foto's onder het alias Smart Incognito. Ik post op Instagram en Facebook. En dit zijn mijn foto's. Oh, dance me to the wedding now. Dance me on and on. And dance me very tenderly. Dance me on and on. We're both of us beneath our love. And both of us above. Ik heb het niet nodig, maar ik word er wel blij van. Ja, best wel, denk ik. Met wie heb ik hier het genoegen? Hi, ik ben Helen Konings. Ja, ik noem me eigenlijk ook Zij van Konings. Daar handel ik onder. En ja, ik heb een hobby, hè. Ja, een beetje uit de hand gelopen ook weer. Maar wat zien wij hier? Wat doe je? Het is allemaal porseleingips. Mijn man giet het voor me en ik doe de magic. Hè. De kleuren, de dingen verzinnen, alles zit in mijn hoofd. En hier op tafel. Nou, u bent wel een heel kleurrijk persoon, hè? Ja, ik ben gek op kleur. Ja, hoe feller, hoe liever. Maar dit valt natuurlijk wel op, hè? Dus inderdaad, als je dan gevraagd wordt, dan... Ja, dat is het. Kleur, het is echt iets anders. Want mensen zeiden een keer tegen mij, dat zie je nooit. En toen dacht ik, natuurlijk wel, joh, stik ervan. Maar ik denk, nee, inderdaad, dat heb ik op de markt ook nooit gezien. Nou, we gaan nog even kijken en ik zou zeggen heel veel succes. Ja, dankjewel. Het goed komen. Dankjewel. De band Blank die is ook binnen aan het spelen. We gaan even kijken. Ik heb Tanja Thiel bij me. Tanja, vertel eens iets meer over je hobby. Mijn hobby is eigenlijk mijn werk geworden. Het gaat over Vedic art. En Vedic art is een vrij holistische manier van schilderen, waardoor dat je kunt je expressie kunt tonen op je doek. En was je als kind dan als creatief? Ja, ik denk toch wel dat ik als kind wel creatief was, maar dat toch ook niet echt gestimuleerd werd. En dat gaat zo. Er zijn generaties we zijn in een generatie die heel erg geconditioneerd zijn en waarin dat we niet echt onszelf konden zijn. En ik ben blij dat dat nu wel het geval is. Hoe zie je dan de rol van de kunst zo in de samenleving in de toekomst? Wel, ik denk dat Vedic art heel erg kan bijdragen in een maatschappij zoals dat die nu is. Met een hele drukke maatschappij, waarin dat altijd maar meer en meer en meer moet zijn. En druk. Is de normale gang van zaken. Maar ik denk dat de maatschappij behoefte heeft aan rust en dat kunst ook rust kan geven. Nou, oké. Ik wil je heel hartelijk bedanken en heel veel succes wensen. Dank u wel. Dank u. Ik heb Ger de Wit bij me. Ger die komt van Steen. En Ger die had een hele mooie hobby. Kun je er eens wat meer over vertellen? Ik doe dan bronzen beeldjes maken.
En dat doe ik in de verloren wasmethode. Dat betekent dat ik eerst een beeld in was moet hebben. En daarna wordt daar een hittebestendige mal om me heen gemaakt. Als dat gebeurd is, dan moet er de was uit. En dan kan ik de brons smelten om daar in die hittebestendige mal de brons te gieten. Als de bron afgekoeld is, dan sla ik de mal stuk en dan hoop ik maar dat er wat goed uitkomt. Dat is best kostbaar iets, hè, brons. Ja, brons is duur, dus ja, mijn beelden zijn ook iets duurder. En hoeveel uur zit er nou in dit beeldje? In dit beeldje zit geen uur, want dat is eigenlijk een mislukking. Een mislukking. Ah ja. Maar toch is het er mooi uitgekomen. Ja. Dus Nou ja, als mensen willen, kunnen ze bij jou terecht om iets te laten maken. ja, heel beperkt. Oké, nou we zullen het in ieder geval erbij zeggen. Oké, dankjewel. En we gaan nu naar binnen kijken in de grote zaal, want daar komt Show Irina. Het schijnt heel mooi te zijn. Ik heb hier nog een kunstenaar bij me met wel heel bijzondere werken. Kunt u zich even voorstellen, alsjeblieft? Ik ben Paul de Hoge. Ik ben eigenlijk gepensioneerd architect die ook schilder. Ik ben eigenlijk geen schilder, maar een architect die schildert. De werken die hier hangen, dat zijn eigenlijk werken over Gaza. Hoe dat wat nu eigenlijk iedereen irriteert en moeilijk maakt. Die zijn een beetje gemaakt uit pure woede. Hier achter mij heb je werk, de grootste winkelstraat van Gent. En daar heb ik echte mensen geschilderd die eigenlijk moeten vluchten uit de ruïnes. Dat zijn mensen die pak en zak moeten vluchten voor een eigenlijke toekomst en verleden. Het andere werk is eigenlijk het kind van de rekening. Daar zie je alleen miserie. De resultaten van de menselijke tekortkomingen. Wat hoop je nou dat mensen voelen of denken als ze jouw werk zien? Dat ze eigenlijk meedenken en dat ze eigenlijk mee die kwaadheid voelen die ik met schilderen hier heb getoond. En daar ben ik heel tevreden van als dat overkomt. Dank u wel. Meneer, mag ik vragen wie u bent en wat u hier bij u heeft? Dit is de hobby van mijn vrouw. Die sparen bloempotjes. Ze maakt bloempotjes, ja. Ze maakt bloempotjes, ik begrijp het. Kleine, grote, op bestelling? Op bestelling alle maten, van klein naar groot. Oh ja? Ja hoor, je kunt voor bruiloft hebben we gemaakt en voor geboortes, noem maar op, recepties, echt van alles. Kun je het buiten zetten, die potjes? Deze kunnen gewoon buiten, ze zijn mooi ingespoten, dus ze kunnen gewoon buiten. Geen probleem. Ja, nou, ik vind het leuk hoor, van u mevrouw. Ja, zij staat daar, maar ja goed, dat weten we. Oké. Ik vind het heel leuk, dankjewel. Dankjewel, dankjewel. Dance me to the end of life. Ooh, dance me to the end of life. Nou, ik heb Fabienne de Velder bij me. Fabienne, waar kom je vandaan? Ik kom uit Hulst. Ah, een echte Hulstenaar. En
je hebt wel iets heel lekkers bij je. Ja, klopt. Ik maak chocola, mijn eigen chocola. Dat maak je zelf? Ja, alles is huisgemaakt. Dus ik heb mijn eigen chocolaterie in Kloosterzande, waar ik ook mijn eigen atelier heb en dus alles vers zelf maak. Nou, we gaan eens proeven, hè? Dankjewel. Dankjewel. En heel veel succes. Dankjewel. Dat is nou oh, toch wel. En volgend jaar misschien weer. Ik dank jullie heel veel voor de aandacht. Wij zijn Champagne en Lord. En we zingen nog één keer mee. Yay! Laila, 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 Laila. Ik heb Annemiek Hameling bij me. Annemiek, kun je eens iets meer vertellen? Hetgeen wat we hier allemaal zien. Het is allemaal porselein. Ik ben professioneel keramist. En elk stuk is helemaal uniek. Dus ik maak alles met de hand. Ook alle kleine diertjes die je op mijn werk ziet. Dat zijn allemaal unieke stukken. En ik verkoop mijn werk wereldwijd. Wereldwijd? Ja. Er is een galerie in Amerika waar mijn werk ligt. En dat had ook heel veel via het internet over de wereld. Via de webshop. Dat is knap. Hoeveel uur zit er nou in zo'n vaasje? Zelfs in de kleinste vaasjes gaat snel een uur zitten. Ja. Oh, dat vind ik nog meevallen, maar dat poesje wat erop zit, dat is toch wel... Dit is een poesje, inderdaad. Ja, en een muis. Ja, al met al, want het is natuurlijk, je maakt het, je bakt het, je glazuurt het. Ja. Dus al met al zit daar zeker een paar uur werk in. Ja. Nou, ik vind het heel knap gedaan hoor. En echt, ik zeg het, wat priegelenwerk. Dus ik vind het echt super mooi om te zien. Dankjewel. En succes hè. Merci. Dankjewel. We hebben weer veel leuke dingen gezien. Het verwondert ons echt hoe creatief iedereen toch is. Het is zeker een aanrader om volgende keer hier een kijkje te komen nemen. Bedankt voor het kijken.